De Amerikaanse president Trump overweegt extra importtarieven op te leggen aan landen die zijn plannen voor Groenland niet steunen. Trump wil dat het eiland bij de Verenigde Staten gaat horen uit zorgen voor de nationale veiligheid, zoals hij zelf zei. Maar critici denken dat het hem alleen te doen is om de grondstoffen en mineralen in de bodem van het eiland. Zelf wil Groenland geen onderdeel van de VS worden en ook Denemarken, waartoe het gebied behoort, is daar fel op tegen. En het demissionaire kabinet heeft €5,7 miljoen betaald aan de verzekeraar van het Drents Museum voor de kunstroof van een jaar geleden. Het bedrag dekt de verzekerde waarde van de 4 gestolen objecten, waaronder een gouden helm uit circa 450 voor Christus en 3 gouden armbanden. Een klein deel van €2500 is ingehouden als eigen risico van het museum. Na de overval op 25 januari werden 7 verdachten aangehouden, van wie er 3 vervolgd worden. De geroofde schatten zijn nog altijd spoorloos. Het weer is overwegend droog met in het noorden ook kans op mist bij een zwakke tot matige zuidoostenwind. In de nacht valt er soms wat regen bij 2 tot 6 graden. Morgen krijgen we eerst wat regen, 's middags is het droog met ook zon bij een graad of 11. Tot zover het radionieuws. De ster van de stad altijd dichtbij. RTV Maastricht. Dit is Lucas on Air. After all the bars are closed, tell me where you wanna go. We can find a place to park, open a bottle in our hearts. If you want, I'll tell you anything you wanna know. After everybody leaves, and this party's just you and me. We don't gotta say we're done, we can just wait up for the sun. We still got a lot of good night left to go. After all the bars are closed and they play the last song, blow out the neon. Don't gotta go home, but we can't stay here. And them records all spun, but the dancing ain't done. The night's only begun, we can go anywhere. Take a ride to the boondocks, turn the truck to a boombox, yeah. Secret spot maybe you got, after all the bars are closed. Tell me where you wanna go. We can't find a place to park, open the bottle in our hearts. If you want, I'll tell you anything you wanna know. After everybody leaves, and this party's just you and me. We don't gotta say we're done, we can just wait up for the sun. We still got a lot of good night left to go. After all the bars are closed, and you kiss me like that, like a shot of straight jack. Baby, you're my nightcap, take it right back. After them after hours, be your bartender on the kitchen counter, wrapping up the night, arms wrapped around you. Baby, now we're talking. After all the bars are closed, tell me where you wanna go. We can't find a place to park, open the bottle in our hearts. If you want, I'll tell you anything you wanna know. After everybody leaves, and this party's just you and me. We don't gotta say we're done, we can just wait up on the sun. We still got a lot of moonlight left to go. After all the bars are closed, no, I don't care what we do on the dark side of the moon, just as long as I'm with you when it's time to go. After all the bars are closed. Lucas on Air. Lucas Lejeune. If it weren't so tires leaving me in the dust, if you weren't the kind that you only find once, then the burn of this bourbon wouldn't be hurting so bad. Yeah, you were for certain the best thing I ever had, bar none. Now I'm getting goner than your long gone boots. Nothing I'm working on works on you. I've been breaking every bottle open, doing what a banged up broken heart does. I'm gonna need 3 or 4 more, baby, if I'm moving on at a scoreboard. Say you and your memory one.
nothing I'm working on works on you. I've been breaking every bottle open, doing what I banged up and broke in a heart does. Gonna need 3 or 4 more, baby, if I'm moving on that scoreboard. They say you and your memory won, me and this bar none. Me and this bar none. Me and this bar none. Jordan Davis en Bar None in deze nieuwe uitzending van Lucas on Air op RTV Maastricht. 16 januari 2026, van harte welkom. En ik heet ook Luc en Robin, van harte welkom. Ja, Luc, leuk dat jij er weer bent. Het is een jaartje geleden precies. Ja, zeker. Ja, dankjewel dat ik hier kan zijn. Als artiest Ryuma schuif jij aan bij Lucas on Air. Dat deed je vorig jaar ook al, toen ook tijdens de carnavalsperiode. Dus eigenlijk hebben we precies een jaar ertussen hebben gezeten waar je veel in hebt gedaan. Maar daar komen we zo meteen op terug. Eerst wil ik ook even weten wie je vandaag hebt meegenomen. Robin, leuk dat jij er ook bij bent vandaag. Yes, dankjewel. Jij hebt Luc flink ondersteund met het afgelopen jaar, om het zo te zeggen. Hoe ben je bij hem terechtgekomen? Nou, we hebben elkaar eigenlijk leren kennen in de complex. We kwamen elkaar zo tegen, we hadden een gemeenschappelijke vriend. Ja, en op de terugweg naar huis vroeg ik eigenlijk aan hem wat doe je nou eigenlijk? Ja, dit is muziek maken. Ik begon daar net mee. Ik startte aan de Producer Academie in Utrecht. En toen ben ik eigenlijk met Luc heel veel gaan chillen. Hebben we heel veel aan zijn album gewerkt. In ieder geval, hij heeft het meeste werk gedaan. Ik heb een beetje input gegeven. Ja, en vanuit daar is er gewoon een goede vriendschap ontstaan. Ja, en goed, je zegt het al, complex producer. We wisten het al een beetje van Ryuma natuurlijk. Jullie, wat voor een soort muziek is het? Ja, DJ-muziek zou ik het even heel algemeen noemen. Ja, maar daar zit natuurlijk nog wel een nuance in, toch Luc? Wat is die? Het is een beetje een balans tussen clubmuziek, maar ook tussen dat je het lekker in de auto kan afspelen. Wat rustigere muziek zit er ook tussen, maar de richtlijn is altijd dat het wat meer smooth is. Oké. Ja, en dat heb je toch ook wel gedaan in het tweede album. Je schuifde vorig jaar aan omdat je toen een album had uitgebracht. Toen nam je overigens Koen mee. Ja. Nu schuif je aan omdat je weer een album hebt uitgebracht eigenlijk. Ja, en dat is dan een soort volume 2 van datzelfde album After Confessions heet het. Zeker weten. Je kan het zeg maar zo zien. Het eerste album waarmee ik hier kwam vorig jaar, dat is een beetje de party om het maar zo te zeggen. En dit album is meer de afterparty. Oké, de afterparty. Ja. En hoe moet ik dat dan zien in de muziektermen? De afterparty, is dat dan rustiger of drukker, Robin? Nou, dat verschilt denk ik eigenlijk waar je van houdt. Oké. Naar mijn mening in ieder geval. Bij ons is het, als ik een afterparty heb, is het meestal nog wel wat harder. En dat gaat lekker lang door. Dus het tweede album, After Confessions, is ook harder wat dat betreft? Of? Nou, het is wat meer smooth, zoals ik net al zei. En ik heb eigenlijk ervoor gekozen om minder retro geluidjes te gebruiken en meer over te gaan naar R&B, omdat ik daarmee ben begonnen toen ik muziek begon te maken, dus terug naar de roots. Oké. Ja. Nou, dus een beetje wat je in eerste instantie al deed of leuk vond om te maken van dat soort muziek. Nou goed, we gaan zoveel mogelijk nummers van dat album natuurlijk draaien de komende 2 uur hier bij Lucas on Air. En uiteraard ook vragen wat Robin een aandeel daarin is geweest in al die nummers. En uiteraard kunnen de mensen thuis ook meekijken en luisteren via de stream, zoals ze hopelijk al sinds 5 uur aan het doen zijn. En daar kun je nog op reageren dan natuurlijk via WhatsApp 06 1304 8885. Of we zijn tegenwoordig ook live op socials van Facebook, YouTube en Instagram. Voor nu gaan we beginnen met een Desha en Not At This Party. Een party wordt het zeker de komende 2 uur. Hier bij Lucas on Air op RTV Maastricht en ook zometeen muziek van Ryuma. Deep breath, big smile. It's been a while since I've been in a crowd like this. Stay off the wall, don't think, just talk. Pray no one says a name I miss. I'm drunk here in the bathroom light. I'm checking my phone just one more time, in case you hit me with an on goodbye. And I fix myself up in the mirror and walk out with this shitty beer. Even though they see me here, I'm not at this party. I'm back in your backseat. You're pulling it over. You just had to have me. I can't hear this music, 'cause I'm hearing you yell. You're so in love with me, but right now you need to work on yourself. And they think I'm moved on with my life, that I'm having a good night out here on the dance floor, just like everybody. But nobody here knows just how bad you
see you're boiling it over. You just had to have me. I can't hear this music, cause I'm hearing you yell. You're so in love with me, but right now you need to work on yourself. And they think I'm moved on with my life, that I'm having a good night out here on the dance floor, just like everybody. But nobody here knows just how bad you got me. I'm not at this party. Desha hier in Lucas on Air op RTV Maastricht. I'm not at this party. Ja, je zegt betere countrymuziek dan ik had verwacht. Dat doet me goed, Robin. Ja. Maar dat komt ook wel omdat we natuurlijk per 2026 een kleine verandering hebben gemaakt bij Lucas on Air, waar we eigenlijk alleen maar echte tophits van country draaien. Nou, Desha en Not At This Party is daar zeker één van. Tophits, die heeft Ryuma natuurlijk ook al helemaal met zijn tweede album After Confessions Volume 2. Is er dan ook, aangezien het dus een soort EDM album is en je het een tweede volume hebt gemaakt, Luc, zit er dan een totaal een lopend verhaal aan? In de zin van het album wat we vorig jaar besproken hebben en dan nu gaat dat verhaal verder? Of zijn het wel twee losse verhalen? Er zit een grappig verhaal achter, want oorspronkelijk zou het dus 1 album worden. Van misschien 14 nummertjes. Dat is helemaal uit de hand gelopen. Oké. Ja, het zijn er 20 op de tweede. Dus. Ja, precies. Dus toen heb ik ervoor gekozen om het te splitsen in 2 volumes. Ik zeg 2 sides of the same coin. Mm-hmm. De eerste is mijn liefde voor toch iets meer EDM-oriented muziek. Mijn liefde voor de retro sounds, de 80s. En dit album ga ik echt, zoals ik net al zei, terug naar mijn roots. Ook veel Motown sounds zijn erdoor geïnspireerd. En wat meer ook richting de 90s eigenlijk. Oké. Dat wilde ik eigenlijk er wel bij zeggen. Want dat schijnt toch wel weer een beetje hip te worden in die wereld waar jullie in zijn beginnen. Die sound van toen een beetje terughalen in de muziek van nu. Ja. Toch? Ja, ik merk dat ook in mijn eigen stijl. Ik maak dan bijvoorbeeld rastaal. Oké. En dan komt nu ook echt het hele oude komt weer terug naar voren. Mm-hmm. Nou goed, daar heb je dus, kun je er wel een beetje mee herinneringen mee ophalen. Muzikale herinneringen wat dat betreft dan. We gaan dan luisteren naar een nummer van de tweede album natuurlijk. Just Let Me Love You heb ik klaarstaan. Luc, heb je dan in elk nummer eigenlijk ook dan weer een losse betekenis erbij? Of is het dat samenhangend verhaal wat je beschrijft? Bij dit album ik met name, daar zit de samenhang in een romantische kant laten zien. Dus wat ik zei, wat meer smooth, wat meer richting de romantiek op. Met een R&B ondertoon. Dus die hoor je in het volgende nummer ook terugkomen. Nou, dan gaan we dus naar luisteren. Krijgen we meteen al een goed beeld van Ryuma. Lekker als je in de sportschool zit, of in de auto zit. Steven appt overigens trouwens. Groetjes aan Robin van Steven. Dus dat is heel erg aardig van hem. Yes, dat is mijn collega die is aan het kijken. Die ondersteunt mij heel goed. Kijk, dat is heel erg aardig. Ryuma met Just Let Me Love You hier bij Lucas on Air. Keep dancing. I now know you're the one that's controlling my heart. And when I see you move, I'm fixated on you.
Ja, zoals Luc al zegt, lekker als je in de sportschool zit op de vrijdagavond of het weekend ingaat. Muziek van Ryuma met Just Let Me Love You hier bij Lucas On Air op RTV Maastricht. Van het tweede album After Confessions dus. Ik vraag me wel af, Luc, het is dus een beetje uit de hand gelopen, die nummers. Wanneer heb je dan besloten van, oké, het moet gewoon een tweede album worden en we gaan het in volume 2 doen? Ik kan me eigenlijk nog herinneren, maar dan moet je me verbeteren als dat correct is, dat je dat toen eigenlijk al in gedachten had. Ja, zeker. Ik ben eigenlijk met beide albums, dat zei ik vorig jaar zei ik dat ook volgens mij, ben ik eigenlijk dus tegelijk begonnen. Mm-hmm. Heb ik daarna pas opgesplitst. Dus toen ik hier kwam had ik net het eerste deel af. Volume 1, ja. En toen het tweede deel lag ook al voor een groot deel klaar. Maar toen heb ik toch nog ervoor gekozen om toch nog wat nummers toe te voegen. De zomer kwam, het was lekker weer. Er kwamen wat meer afro-nummertjes bij. Mm-hmm. Dus op die manier is het zo uit de hand gelopen, zeg maar. Qua inspiratie heb je geen probleem om de nummers te schrijven, heb ik het idee. Het zijn eigenlijk in totaal dan 40 nummers of zo. Ja, ik heb 20 nummers op dit album. En normaal heb ik er dus geen moeite mee, maar er zijn periodes. Ik denk dat elke artiest dat wel heeft, dat je een periode hebt dat je wat meer maakt of uitbrengt en wat minder, zeg maar. Herkenbaar, Robin? Zeker weten, zeker weten. Je hebt soms ook van die momenten dat je gewoon een ingeving krijgt en dan moet je gewoon naar de studio toe om dat meteen uit te werken, want wacht je 20 minuten, is het weg. Ja, als een idee invalt, dan moet je dat op papier kunnen zetten, maar voor artiesten is dat misschien lastiger dan normale mensen wat dat betreft natuurlijk. Ja. Wat betreft jouw eigen muziek dan, Robin, jij hebt Luc geholpen met dit album, ja. Maar wat is jouw eigen achtergrond dan wat betreft de muziekwereld? Maak je dan ook zelf muziek en hoe combineer je dat dan met luxe muziek maken? Nou, ik maak inderdaad zelf ook muziek. Nadat ik de opleiding heb gedaan, de produceropleiding, ben ik zelf gaan experimenteren. Want dan kun je alle stijlen maken. Nou, toen ben ik uiteindelijk bij Rawstyle uitgekomen. Dat is een zijtak van Hardstyle. Hoe dat eigenlijk aansluit bij luxe muziek eigenlijk gewoon niet. Maar ik hou gewoon van alle muziek. Nou, ik zal je even onderbreken. Het is ook een tijd geweest dat Robin heel erg in een house-periode zat. Ja. En toen kwamen wij heel mooi samen. Want ik maakte dan die mellow house en hij wat meer op tempo. Daar gingen we een beetje samen tussen zitten. En je hebt eigenlijk ook heel veel verschillende genres ook gehad met je opleiding natuurlijk ook. Ja, dat is zeker weten waar. Weten waar. Maar uiteindelijk ben ik toch blijven hangen bij Rawstyle. Ja. En die opleiding die heb je helemaal in Utrecht gedaan, best wel ver. Ja. Maar je komt oorspronkelijk eigenlijk uit Maastricht. Ja, dat klopt. Ik ben geboren en getogen in Maastricht. Daarna wel verhuisd naar Voerendaal. Ja, maar weet je, die opleidingen die liggen gewoon heel ver. Mm-hmm. En het is gewoon waard om daarvoor te reizen. Want als je iets wil, dan moet je daar gewoon voor gaan. Ja, dat hebben we ook gedaan. Ook alles uit eigen zak betaald. Oké. Dat was vrijwel een dure opleiding. Ja, dat kan me voorstellen. Bijna €5.000 neergelegd. Dus. Maar dat geeft dus wel aan hoe gemotiveerd jij, en ik weet ook hoe gemotiveerd jij bent, Luc, om er echt wat van te maken. Zeker weten. Wat dat betreft. Dus als jullie er zo samen dan wat aan hebben, nou goed, dan is dat wel leuk om te horen hoe die samenwerking ontstaan zijn. En ik wil ook zeggen, jullie zullen vast wel vaak na middernacht samen hebben gewerkt. Dat heette Nate Smith en Tyler Hubbard ook in After Midnight. Tailgates go down, solos get flipped, girls get to dancing when headlights get lit. We turn a field or a parking lot to a party spot and throw down on it. Outside of any mapped out town, yeah buddy you can count on it. Something good always happens after midnight. Getting loud a little later just hits nice. Whoever said it doesn't must have never done it right. Yeah, something good always happens after midnight. It happens after midnight. What up, Nate? Good. You know what time it is. Stars all come out, mason jars do too. Yeah, she'll lay one on me at 2:22. Stacking up them empty cans, nitty gritty band in the dark fishing. A bunch of going on till the crack of dawn, and I ain't gon' miss it. Something good always happens after midnight. Getting loud a little later just hits nice. Whoever said it doesn't must have never done it right. Yeah, something good
Tyler Hubbard, Nate Smith, After Midnight. Ja, dat is natuurlijk voor jullie genre ook wel heel erg toepasselijk, hè? Want dat gebeurt allemaal in de nachtelijke uren, die optredens, dat ook draaien en zo. Ja, zeker. Ja, daar ontstaan de mooiste dingen. Dat absoluut, het mooiste muziek ook. Wat dat betreft, als we het dan toch over die nachtelijke uurtjes hebben, heb je dan nog heel veel aan die nachtelijke uurtjes aan het album gezeten, Luc? Hoe kun je een beetje meenemen in het productieproces van dat tweede album dan? Ja, zeker. Ja, ik moet zeggen wel minder dan met het eerste album, met het tweede album ook. Want ja, ik weet, bij Robin zal het ook zo zijn. Ik krijg 's nachts meestal wel de grootste inspiraties. Nou moet ik zeggen, ik ben sinds september met een studie begonnen. Daarnaast werk ik nog 32 uur. Dus ik ben nu eigenlijk op zo'n fase gekomen dat ik al lang blij ben als ik even de tijd ervoor kan nemen. Ja. Dus nou benut ik die ook efficiënter. Dus als ik 's ochtends tijd heb, dan werk ik er 's ochtends aan. Als ik 's avonds tijd heb, werk ik er 's avonds aan. Ja. Hoe zit dat voor jou, Robin? Is dit voor jou wel iets wat je... Nou, ik neem natuurlijk aan voor jullie beiden dat jullie iets is wat jullie professioneel willen maken. Maar hoe is het bij jou nu die verhouding van, aangezien je wel die opleiding hebt gedaan, een normale baan, om het zo te zeggen. Ja, dat klinkt... professioneel muzikant zijn is ook een normale baan. Maar in de zin van, doe jij het wel fulltime muziek al? Of, Nee, dat helaas nog niet. Ik werk nog 32 uur daarnaast. En ja, wanneer ik tijd heb, dan maak ik gewoon muziek of ga ik een setje draaien thuis. Zoveel mogelijk tijd probeer ik eraan te besteden. En de ervaring ermee op te doen natuurlijk. Zeker weten. Wat dat betreft natuurlijk, nou ja, om dan ook weer dat brugje naar die nachtelijke uurtjes te maken. Optreden, spelen, in jullie geval dan, goed spelen, op het podium staan en draaien. Dat gebeurt ook in die nachtelijke uurtjes. Heb je dat dan ook al gedaan met dit tweede album? En hoe heb je dat het afgelopen jaar aangepakt, Luc? Ik moet zeggen, hij wordt lekker gestreamd. Ik moet zeggen, ik heb best wel moeite mee gehad om te kunnen promoten, omdat ik zo druk ben geweest met mijn werk in mijn studie. Maar over het algemeen wordt hij goed ontvangen. Maar met name online en dan in bepaalde landen, zeg maar. Dat valt me op. Ja, en wat voor landen zijn dat dan? Ja, ik weet het wel, maar het is inderdaad opvallend, hè? Ja, zeker. Ja, het wordt met name gestreamd in Zuid-Amerikaanse landen, de VS. Dus ja, VS wordt dan meestal algemeen gerekend, omdat het natuurlijk deelstaten zijn. En Duitsland. En Duitsland is die scene waar jullie in zitten ook heel erg groot, niet waar, Robin? Ja, zeker. En Nederland is wel het grootste erin. Duitsland begint er nu ook echt op te komen. En Australië, Denemarken, daar begint het nu ook echt hot te worden. We gaan door naar een volgende plaat van Ryuma, 651 Interlude. Hoe spreek jij de naam van de plaat uit? 651 Interlude. 651 Interlude, bij deze. ...651 Interlude van Ryuma hier in Lucas Nair op RTV Maastricht. Is dat een nummer waar het een specifieke betekenis bij heeft, Luc? Ik wist eigenlijk, bij alle nummers zit er een bepaalde betekenis achter. Dit nummer kwam wat later, dus ik had eigenlijk zoiets van, het is een interlude. Het is een wat korter liedje die volgt naar het volgende nummer op het album. Dus ik ging een interlude er sowieso bij zetten. 651 staat voor een chord progression, voor een akkoordschema eigenlijk, wat ik vaak gebruik. Ja, inderdaad, want het valt me ook wel op. Het zijn dus 20 nummers, maar er zitten hier en daar ook wat kortere nummers in. Ja. Waarvan ik dus eigenlijk de gedachte erachter wilde vragen van waar dat je dat erbij hebt gedaan.
Omdat ik ben, ja, dat weet je natuurlijk van vorig jaar ook al. Ik ben natuurlijk heel erg fan van The Weeknd. En ik merkte bij zijn albums en ook bij andere artiesten dat ik het heel gaaf vind als het op elkaar overloopt. Ik vind dat albums ook zulke stukjes nodig hebben. Dat het even een break momentje is, zeg maar. Dus wat rustigere nummers, dat het wat subtieler op elkaar overloopt. Dat er echt dat het wat vloeiender gaat allemaal. Zometeen gaan we ook nog een paar van die andere kortere nummers draaien. Eerst door naar Hardy, Favorite Country Song. Hier in Lucas Neer op RTV Maastricht. Summertime chicken fried mama tried. A country boy can survive. Oh Marina, my Maria, and my Amy. Outskirts of heaven and sinners like me. Yeah, they might have lit a flame under these old boots, but they sure don't hold no candle to a north wind blowing through a patch of pines, whippoorwills singing about summertime, raindrops drumming on rusty tin, flathead dragging out 20-pound string. Oh, strike up the fire, somebody cue the crickets in the creek bank choir. Gotta get back 'cause it's been too long. That's my favorite country song. Hound dog howling, trying to track it down. Stray pipes humming, coming back from town. Grease in a skillet going pop, pop, pop. No, you can't find that on an old jukebox. It's a John Deere clearing out a ryegrass row. If you don't come from it, then you probably don't know. Yeah, you probably don't know about a north wind blowing through a patch of pines, whippoorwills singing about summertime, raindrops drumming on rusty tin, flathead dragging out 20-pound string. Oh, strike up the fire, somebody cue the crickets in the creek bank choir. Gotta get back 'cause it's been too long. That's my favorite country song. Oh, hallelujah, I know it that the good Lord wrote it for a good old boy like me. On the back porch, sipping on a cold beer, listening to some home sweet harmony. About a north wind blowing through a patch of pines, whippoorwills singing about summertime, raindrops drumming on rusty tin, flathead dragging out 20-pound string like whoa, strike up the fire, somebody cue the crickets in the creek bank choir. Gotta get back 'cause it's been too long. That's my favorite country song. Oh, I said that's my favorite country song. Hardy en Favorite Country Song hier in Lucas Neer op RTV Maastricht. Dit is zeker wel een van mijn favoriete country nummers. En een van de modernere natuurlijk, want dat draaien we tegenwoordig steeds meer. We gaan ook weer een nummer van Ryoma draaien, From Dusk Till Dawn. En dat is dan een nummer wat je ietsjes eerder hebt uitgebracht in aanloop naar dat tweede album, correct? Ja, zeker. Dit is de intro van het album. Dus deze is ook wat korter. Dit is echt een mooie... Een mooie preview eigenlijk van wat je kan verwachten. Ja, wat me wel opvalt op dit album is dat er toch flink wat verschillende vocals op zitten en zo. Ja. Waar je die allemaal, dus mensen die het inzingen. Want dat doe je natuurlijk niet zelf als DJ zijnde. Maar nee. Hoe heb je dat dit album aangepakt? Nou, ik ga je heel eerlijk zeggen, daar gaat de meeste tijd in zitten. Dus echt vocalisten zoeken, zorgen dat die het hebben opgenomen. Vaak moet er dan toch nog het een en ander opnieuw worden opgenomen. Mm-hmm. Ik benader de meeste benader ik online. Als ik iemand echt heel goed vind, dan ben ik zelfs bereid om er gewoon wat voor te betalen buiten dat het een samenwerking is, zeg maar. Okay. Dus soms is het van, wil je op mijn nummer meewerken en dan doen ze dat. Gewoon omdat ze zelf ook wat aan hebben en soms moet je er wat voor betalen. En soms ken je ze niet persoonlijk en dan bieden ze een dienst aan en dan schrijf ik wel vaak zelf de tekst en dan geef ik ze die tekst en dan gaan ze het inzingen. Is dat iets, dat is altijd wel een ding hè, voor DJ's wereld, die vocalisten vinden en ook zorgen dat het past
bij je stijl. Hoe doe je dat, Robin, als DJ zijn? Nou, je hebt daar online best wel wat platformen voor. Dat echt gewoon een database vol met vocals en eigenlijk alles wat je kan gebruiken. Kicks, snares, alles. Mm-hmm. Daar kun je natuurlijk op zoeken en dan kun je een gouden vocal vinden en dan gebruik je die. Maar meestal moet je toch echt zelf gaan schrijven om echt iets heel goeds te krijgen. Ik moet ook zeggen, toevallig met dit album wel, maar ik ga daar wel ook proberen van af te stappen. Dus ik vind het nu heel gaaf om te hebben gedaan en meerdere artiesten op één produce album zeg maar te hebben. Maar ik ben nu, voor mijn volgende projecten ben ik wel echt op zoek en heb ik al gevonden vaste vocalisten. Dus dat je het echt je eigen stijl gaat maken, zeg maar. Ja, en ook gewoon met vaste mensen waar ik toch wat meer mee heb. Ook persoonlijk, dat is fijner werken. Dat werkt sneller, efficiënter. En je hebt ook gewoon telkens dezelfde stem. Dat is ook wel fijn af en toe. Mm-hmm. Ja, daarmee wordt het wat herkenbaarder. Zeker. Ja, en bind je het ook wat meer aan Ryuma. Want dat was eigenlijk mijn gedachte erachter. Van hoe heb je dat aangepakt? En tuurlijk, als je zo'n database haalt, dan zitten soms hele goede dingen in. Mm-hmm. Alleen loop je wel het risico dat het door anderen ook wordt gebruikt. Misschien wat minder bij je eigen muziekstijl past, wat dat betreft. En dat is ook de reden, want je hebt hele grote platformen die veel mensen gebruiken. En dan, telkens dat dan een nummer wordt gemaakt, dan herken je weer bepaalde vocals van die heb ik ook gebruikt. Dus dat is wel gevaarlijk, zeg maar. Dus daarmee kun je echt je eigen Ryuma-stijl creëren. Dat is hij dan ook aan het doen. Onder andere From Dusk Till Dawn kwam daaruit. En daarna luisteren we naar At The Spring's End, beide van Ryuma. Dit is Lucas On Air. No matter what
At Spring's End met Ryuma. Ja, goed. Spring. Lente komt er alweer bijna aan. Hè? Het jaar vliegt alweer voorbij. Lekkere muziek van Ryuma hier bij Lucas Neer op RTV Maastricht. Wat is hier de betekenis achter deze plaat, Luc? Toen ik het album maakte, het is natuurlijk een grote album, hè, 20 nummers. Het begint met de winternummers. Daarna komt de lentenummers, zomer, herfst, zo moet je het een beetje zien. Ja, dus je neemt het echt door het hele jaar, kun je eigenlijk dit album gewoon luisteren. Ja, en ik dacht van, ik gooi eens een subtiele hint door gewoon de titels een beetje daarop te baseren. Dus je hebt Summer Regrets, je hebt At Spring's End en zo een beetje. Oké, ja. Nou, het is wel een golvende beweging en het is altijd wel lekker om naar te luisteren. Wat dat betreft denk ik ook van, nou, we hebben nu natuurlijk vorig jaar over je album gehad, hoe hard je daaraan hebt gewerkt. En nu dan deze nummers. En jullie geven beide aan heel veel bezig met aan het werken van nummers. Waar denk jij dan zelf, waar heb je jezelf het meeste zien groeien in het afgelopen jaar qua verbetering in de muziek? We leven tegenwoordig in een tijd, en ik denk dat dat voor elk artiest geldt, maakt niet uit wat je maakt, waarin content, shortform content, dat soort dingen heel belangrijk is om tegenwoordig nog een bepaalde publiek aan te spreken, zeg maar. Dus ik heb me vooral daar ook heel erg in verdiept. Hoe edit ik video's, hoe zorg ik ervoor dat het bij de juiste mensen terechtkomt. Want dat is natuurlijk ook een groot deel van muziek, is branding / marketing. Mm-hmm. Dus op dat vlak heb ik mezelf heel erg verdiept. En qua muziek, ik probeer, de laatste tijd is alles zo gebaseerd op cijfers en hoe goed iets gaat. En daardoor ben je veel te gecalculeerd bezig, soms heb ik het idee. Dus ik heb dit jaar me ook echt gefocust om weer het plezier terug te vinden in wat ik doe. En wat meer op die experimentele mindset te gaan. Dus dat je niet te gefocust bent op één doel van dit wil ik maken en het moet zo en zo gaan, maar echt weer de liefde en het plezier terugvinden. Oké. Ja. En wat heb jij daar want jij hebt dus Robin samengewerkt met Luc tussendoor, dan wel muzikaal tips gegeven of misschien ook wel op dat gebied. Wat zijn je tips die jij met de afgelopen jaren meegegeven in dat hele proces na dat tweede album? Nou ja, voornamelijk inderdaad wat hij zegt, experimenteren. Ik zeg altijd tegen hem, probeer eens iets anders. Altijd ook als ik bij hem kom, dan is het van, ja, wat gaan we vandaag maken? Ja, dan gaan we voor de stijl wat we dus nog nooit hebben geprobeerd. Okay. Dat gaan we dus proberen te maken. Maar toch gooit hij altijd even zo zijn eigen draai eraan. Maar dat is ook gewoon wel leuk om te zien. Okay. Als je bijvoorbeeld punk pakt en hij heeft zijn eigen draai eraan, dan krijg je een heel ander project dan als je alleen punk zou pakken bijvoorbeeld. Maar haalt dat dan uiteindelijk ook het album? Zou kunnen. Zou kunnen, dus dat zijn nog niet nummers die je dan op dit album hebt uitgebracht. Nee, ik moet zeggen, ik ben nu wel echt op die experimentele wave, om het maar even zo te noemen. Daar ben ik nu dus mee bezig. Dus dat voor een volgend album dan weer? Juist, ik probeer nu echt mijn sound, die ik nu toch wel heb gevonden, te blenden met nieuwe richtingen eigenlijk. Oké, nou dan gaan we zien wat daar uiteindelijk uit gaat komen. Maar eerst zo meteen nog wel luisteren naar muziek van Ryuma. Eerst Morgan Wallen en Just In Case in Lucas On Air. I ain't saying that I always sleep alone. I ain't saying that I ain't met no one else. Done a little bit of midnight moving on. And I ain't saying when I do that it don't help. Leave for someone I don't know her name. Pull her real close but I leave some space. And I can forget you, girl, for good. Even though I should, I never let my heart go all the way. Every time I try, I just hit the brakes. And there's always a couple trying to take your place. But I never fall in love, baby, just in case. You wake up wanting me out of the blue. You lay down needing what I used to do. Every now and then I go get a taste. But I never fall in love, baby, just in case. Just in case. I always take it to the edge, then I back it up. They don't know I got a reason for acting up. I ain't felt a damn thing, baby, after us. Yeah, I'm just hoping you'll come back to us. That's wishful thinking, baby, honestly. But I know you ain't forgotten me. So I never let my heart go all the way. Every time I try, I just hit the brakes. And there's always a couple trying to take your place. But I never fall in love, baby, just in case. You wake up wanting me out of the blue. You lay down needing what I used to do. Every now and then I go get a taste. But I never fall in love, baby, just in case. Just in case. Leave for someone I don't know her name. Pull her real close, but
some space. Yeah, I could have 3 words on my tongue, but I won't ever say them, cause I never let my heart go all the way. Every time I try, I just hit the brakes, and there's always a couple trying to take your place, but I never fall in love, baby, just in case. You wake up wanting me out of the blue, you lay down needing what I used to do. Every now and then I go get a taste, but I never fall in love, baby, just in case, just in case. Morgen wel in Just In Case, hier in Lucas Neer op RTV Maastricht. En in het geval dat je een bericht wil achterlaten, een reactie wil achterlaten op deze uitzending, kan het natuurlijk 06 1304 8885 via WhatsApp, zoals Steven dat deed, zoals Koen dat ook deed. Koen die je de vorige keer hebt meegenomen, die is ook weer aan het kijken en luisteren, dus dat is ook erg leuk. En ook via Facebook, YouTube en Instagram kun je vragen voor de heren aan tafel achterlaten. Ik stel alle vragen wel, maar dat kunnen de mensen thuis natuurlijk ook doen. We hebben het over het album After Confessions, volume 2 van Ryuma. En welke plaat van dat album was nu eigenlijk het lastigst om te maken, Luc? Zo, dat is een goede vraag. Ik zit even te denken hoor, want er zijn natuurlijk veel nummers. Need It Tonight, dat was de lastigste. Need It Tonight, oké. En waarom was dat nummer dan het lastigst? Nou, niet om te maken. Ik heb heel veel plezier gehad om het te maken. Het was toevallig op vakantie met een vriend. Het was lekker weer, dus ik zat helemaal in de vibe. Maar het was meer het mixen. Het was zeg maar de nummers op dit album die afro gerelateerd zijn. Het is mijn eerste keer dat ik überhaupt afro muziek maakte, dus mixtechnisch was het soms wel heel pittig. Oké. Ja. En wat maakt het dan dat dat zo lastig is om te mixen en af te maken, zeg maar? Weet jij dat, Robin? Nou ja, over mixen moet je eigenlijk bij mij niet beginnen, want dat is echt super lastig. Daar kan ik van hem ook wat van leren. Als producer zijnde. Ja, hij doet het goed. Ja. Hij heeft in een jaar tijd ontzettend veel geleerd. Ik heb nog nooit iemand gezien, en ik doe het al een paar jaar, die het in zo'n korte tijd zo goed toepast. Dus dat wil ik je wel even meegeven. Ja, daar moet je toch een beetje aanleg voor hebben. Maar dankjewel. Maar wat maakte Need It Tonight zo lastig om te mixen dan? Nou, dat is dus, dit nummer is dan toevallig dan Afro Trap, de Need It Tonight. En daar komen heel veel elementen in de drum tussen, waardoor, ik zal het proberen zo min mogelijk gecompliceerd te maken, maar je hebt frequenties die kunnen met elkaar op bepaalde vlakken kunnen die clashen, zeg maar. Dat het wat druk wordt, dat ze elkaar suppressen. Dat het mooi klinkt, dat het goed aansluit. Ja, precies, dat er ruimte is voor bepaalde geluidjes en dat het niet over elkaar heen klinkt of zo. Ja. En dat is heel moeilijk als je in een genre werkt waar ontzettend veel drumgeluiden worden gebruikt. Oké. Want dat kan dus dan met elkaar botsen, wat dat betreft dan. Ja. Dus het is een uitdaging ook dan voor jou als producer zijnde om zo'n soort muziek te maken. Niet alleen specifiek deze plaat dan, maar wel dat soort muziek. Ja, zeker weten. Eigenlijk bij elke muzieksoort is het gewoon, het mixen is gewoon het lastigste. Mixen en masteren. Maar masteren is maar echt 1% van het hele mixen, zeg maar. Mm-hmm. En dat is nog het lastigste gewoon. We gaan er naar luisteren. Need It Tonight van Ryuma hier in Lucas en Air op RTV Maastricht. Can you feel my music?
to Panama. For you, I fit to break even. Can go bust even, go my Ivana. Can you feel it, my music? Anywhere in the universe, I'll find you, my Ivana. What you doing, my Ivana? Making no go de manova. Fly you up to Panama. For you, I fit to break even. Can go bust even, go my Ivana. Can you feel it, my music? Anywhere in the universe, I'll find you, my Ivana. What you doing, my Ivana? Need It Tonight van Ryuma. Luke zit hier aan tafel, de maker van de plaat. En ja, wat net over vocals, hoe heb je dat dan bij deze aangepakt? Want dit is dan meer ook die Afrikaanse stijl die je beschrijft. Ja, ik had dit nummer gemaakt. Denk hier moet wel echt gewoon een Afrikaanse vocalist op. Dus hier heb ik dan wel echt een vocalist voor benaderd en gezegd van, hey, goh, zouden we kunnen samenwerken? Ik ben best wel bereid om er wat voor af te tikken, want ik wil die vocal gewoon hebben. Ja. Oké, nou, dus eigenlijk, ik vind het wel grappig dan hoe je dan bij dat soort muziek terechtkomt. Want je komt hier gewoon uit Limburg zelf, maar dat is dan natuurlijk een hele andere soort stijl dan we hier gewend zijn. Niet dat dat verkeerd is verder, maar ik vraag me gewoon af, hoe kom je daarbij terecht? Mijn liefde voor muziek begon het meeste met R&B. En ja, het is natuurlijk geen R&B, maar gewoon al die smooth genres, dat heeft altijd al mijn interesse gehad. Afro is ook helemaal hot op dit moment, dus zodoende ben ik ook wat meer ingerold. Om te kijken van, hey, goh, zou ik ook zo'n nummer kunnen maken? Leuke challenge, dus vandaar. Dat was ook wel een beetje een uitdaging voor jezelf van, hey, kan ik ook dat soort muziek maken? Ja, zeker. Ja. Dat is behoorlijk goed gelukt, Robin, of toch? Ja, hij komt dan wel uit Nederland, maar hij is niet volledig Nederlands. Dus ik denk dat daar ook wel een beetje zijn liefde voor buitenlandse muzieksmaken vandaan komt. Ja, is dat zo? Ja, klopt. Ja, ik ben half Indonesisch, half Nederlands dan. Mijn moeder is Indonesisch, mijn vader is Nederlands. En ik merk ook wel inderdaad bij die Indische subcultuur is altijd wel liefde voor R&B en hip-hop. En ook wel weer die exotische genres zoals Afro bijvoorbeeld of Brazilian funk. Nou, zo gaat je muziek ook nog eens de hele wereld over natuurlijk. Hè? Dat mogen duidelijk zijn. Wij gaan door naar Justin Moore, Dierks Bentley, Time's Ticking. There was a long black Cadillac with a trail of flashers blinking. So I stopped at the quick sack, and while they passed by, I got to thinking, don't put off forgiving and living for one of these days, 'cause life ain't just something that can wait. So call your mama, kiss your babies, pick the ones from roadside daisies, drink a beer with back home buddies, make a memory, not just money. I pulled back on the road, seeing things a little different. Yeah, this old boy ain't broke, he just needs a little fixing. As much as I'd like to hold back and getting any older, this old world ain't gonna start spinning any slower. So call your mama, kiss your babies, pick the ones from roadside daisies, drink a beer with back home buddies, make a memory, not just money. Spinner bait a good honey hole, Sunday drives good for the soul. Put a little slow in your roll or you're gonna miss it. Time's ticking, and it will be till it ain't. Time's a ticking, take it in until you can. So call your mama, kiss your babies, pick the ones from roadside daisies, drink a beer with back home buddies, make a memory, not just money. Spinner bait a good honey hole, Sunday drives good for the soul. Put a little slow in your roll or you're gonna miss it. Time's a ticking, yeah, time's a ticking. Lucas on air. Lucas Le Jeune. Little sun left a burn in
in the blue sky, shining off the cross hanging from the mirror of my ride. The breeze blowing in, your hair blowing round. You're scanning through the stations looking for that country sound. The good stuff iced up in the back seat. Nowhere to go, nowhere to be. I got my shades on, top back, rolling with the music jack. One on the wheel, one around you, baby. Sunset, I bet there's a chance we could get sure enough tangled up, laid back and lazy. Pour it on easy now, don't spill a bit. Nothing but time tonight, let's get to killing it. Long as I'm rocking with you, girl, you know I'm cool with just chilling it. Nothing but two-lane country on up ahead. Girl, you're so fine, I wouldn't mind if this is all we did. You got me high on kisses, you got me missing signs. Hard looking left when my world is on my right. I got my shades on, top back, rolling with the music jack. One on the wheel, one around you, baby. Sunset, I bet there's a chance we could get sure enough tangled up, laid back and lazy. Pour it on easy now, don't spill a bit. Nothing but time tonight, let's get to killing it. Long as I'm rocking with you, girl, you know I'm cool with just chilling it. Nothing like a little you and me, low key. Right now I'm right where I wanna be. I got my shades on, top back, rolling with the music jack. One on the wheel, one around you, baby. Sunset, I bet there's a chance we could get short enough, tangled up, laid back and lazy. Pour it on easy now, don't spill a bit. Nothing but time tonight, let's get to killing it. Long as I'm rocking with you, girl, you know I'm cool with just chilling it. Yeah, I love rocking with you, and girl, we're just chilling it. Chilling It van Cold Swindell. Hier Lucas en R op RTV Maastricht. Nou ja, hopelijk zijn jullie ook een beetje op je gemak om het dan te vertalen hier. Ik vind het leuk dat dus ver weer. Ja, zeker. Hartstikke leuk om hier te zijn. Dat is goed om te horen. We gaan er nog in de tweede uur nog tegenaan. We hebben nog genoeg nummers staan van het album After Confessions. Ja, welke nummers moet ik dan nog draaien, Luc? Waarvan je zegt van die hebben we nog niet gehad, maar die moeten we wel gaan draaien in de tweede uur. Vanwege het goede verhaal erachter of zo. Even kijken. Ik vind On My Mind zelf persoonlijk heel gaaf. On My Mind, oké. Alone Together is mijn favoriet. Alone Together, oké. Even denken, zo. Let Me Confess, goeie. Oké, nou die hadden alle drie nog klaarstaan, dus dat komt helemaal goed natuurlijk. Heb jij één favoriet nummer van het... Zeker weten. Ik weet alleen de naam niet. Een afro-nummertje. Help me even. Needed Tonight, die we net hebben gehoord, of Let Me Confess? Nee, dan denk ik Let Me Confess, echt het bangertje. Oké, dat dus is gaf je net ook aan. Oké, nou dan komt die sowieso nog eraan wat dat betreft natuurlijk. Voor de mensen die thuis mee aan het kijken en luisteren zijn, Koen die stuurde al een mooie foto van dat hij eigenlijk op zijn grote televisie thuis aan het kijken is. Dat is altijd wel leuk om te zien. Stuur het vooral door via WhatsApp 06 1304 8885 of stuur het via Facebook, YouTube of Instagram. Daar zijn we allemaal live, zijn we allemaal te volgen met het programma @lucas.onair. Tegenwoordig is het programma ook een podcast. Daar kom ik zo meteen na het nieuws van 8 uur nog even op terug. Maar eerst eens even de nieuwshighlights. Tot zometeen. Vanuit de hoofdstad van Limburg is dit RTV Maastricht. Met nu het nieuws van 8 uur. Dit is Ewald van Liemt met het radionieuws. De Oekraïense minister van Energie waarschuwt dat het land door onophoudelijke Russische raket- en droneaanvallen nog maar 60% van zijn elektriciteitsbehoefte kan opwekken. En met temperaturen tot min 20 graden lijden burgers, vooral in de steden Kiev, Kharkiv en Odessa, zwaar onder de kou en stroomtekorten. De Russen laten geen enkele energiecentrale met rust. De Britse regering stelt 23 miljoen euro beschikbaar voor reparaties aan de energieinfrastructuur. Oekraïne vraagt daarnaast ook om veel meer luchtafweerraketten. Een deel van de bewoners die na de explosie in de Utrechtse binnenstad van gisteren hun huis moesten verlaten, kan weer terug. Het gaat om panden en winkels in onder meer de Boterstraat, Zadelstraat en Mariaplaats. Er is daar inmiddels ook weer water, gas en elektriciteit aangesloten. Maar bewoners rond de zwaar getroffen Vissersteeg kunnen nog niet naar huis.
De gemeente waarschuwt voor instortingsgevaar van een aantal panden en roept mensen dringend op om het getroffen gebied te mijden. Thuisbatterijfabrikant HomeWizard waarschuwt voor gestolen batterijen die online te koop worden aangeboden. Die batterijen zijn vorige week buitgemaakt bij een overval op een vrachtwagen in Barendrecht. Volgens het bedrijf worden ze nu tegen dumpprijzen aangeboden via onder meer Marktplaats en bol.com. De gestolen batterijen zijn traceerbaar en hebben samen een waarde van zo'n €400.000. HomeWizard benadrukt dat het kopen van deze batterijen heling is en werkt samen met de politie. En het demissionaire kabinet heeft €5,7 miljoen betaald aan de verzekeraar van het Drents Museum voor de kunstroof van een jaar geleden. Het bedrag dekt de verzekerde waarde van de 4 gestolen objecten, waaronder een gouden helm uit circa 450 voor Christus en 3 gouden armbanden. Een klein deel van €2500 is ingehouden als eigen risico van het museum. Na de overval op 25 januari werden 7 verdachten aangehouden, van wie er 3 vervolgd worden. De geroofde schatten zijn nog altijd spoorloos. Het weer is overwegend droog met in het noorden ook kans op mist bij een zwakke tot matige zuidoostenwind. In de nacht valt er soms wat regen bij 2 tot 6 graden. Morgen krijgen we eerst wat regen, 's middags is het droog met ook zon bij een graad of 11. Tot zover het radionieuws. De ster van de stad altijd dichtbij. RTV Maastricht. Je luistert naar Lucas on Air. I let you drive around my mind. I can't count the times you made me feel like I'm nothing. Play me like a fool, like a fool. Saying drink another whiskey, pop another pill. Money makes you happy, heaven isn't real. You won't find nobody to love because your heart's too broke. Now I know you ain't nothing but a liar. Yeah, I walk right out the fire. Yeah, you try to keep me down, try to put me underground, but I'm only going higher. I can hear you in my head, in my bed when I'm dreaming. You try to be my friend, but you're blowing smoke. Oh, and now I ain't scared of telling you where you can go, 'cause I know you're nothing but a lie. You burned me one too many times, like a devil in disguise, hiding your true colors. Just leave me alone, keep leading me on, saying drink another whiskey, pop another pill. Money makes you happy, heaven isn't real. You won't find nobody to love because your heart's too broke. Now I know you ain't nothing but a liar. Yeah, I walk right out the fire. Yeah, you try to keep me down, try to put me underground, but I'm only going higher. I can hear you in my head, in my bed when I'm dreaming. You try to be my friend, but you're blowing smoke. Oh, and now I ain't scared of telling you where you can go, 'cause I know you're nothing but a lie. If I was doing what you do, then you would swear I poisoned you. You're nothing but a liar. Yeah, I walk right out the fire. Yeah, you try to keep me down, try to put me underground, but I'm only going higher. I can hear you in my head, in my bed when I'm dreaming. You try to be my friend, but you're blowing smoke. Oh, and now I ain't scared of telling you where you can go, Jelly Roll 'cause I know you're nothing but a lie. met Liar hier in het tweede uur van Lucas on Air op RTV Maastricht. We gaan er nog een uurtje tegenaan voordat het weekend alweer voor de deur staat. Robin en Luc de gast. Ryuma is de artiestennaam van Luc. En ja, jij bent vorig jaar voor het eerst eens een keer aangeschoven bij Lucas on Air. Toen met een album.
Heb nu weer een nieuw album uitgebracht. En ja, eigenlijk meestal als er dan een nieuw album of een nieuw EP is, dan zijn gasten weer van harte welkom om weer eens bij te praten. Robin, jij bent nog niet eerder te gast geweest bij Luc on Air. Nee, je ondersteunt Luc vandaag, je ondersteunt Luc in zijn muziek. Maar je maakt ook zelf muziek. Zeker. Wat is dat dan voor een project precies? Kun je dat toelichten? Jazeker. Ja, ik maak dus Rawstyle. Dat is een zijtak van Hardstyle. En daar ben ik eigenlijk zo ingestroomd, omdat vroeger ging ik altijd al naar festivals van dat genre. En we hadden altijd een festivalgroep, heel goed bevriend met elkaar. En op een gegeven moment was er een jongen in die groep en die deed zelf al draaien, ook al in dat genre. Ik mocht niet zelf muziek maken. Nou, ik was ondertussen de opleiding aan het doen. Nou, op een gegeven moment hebben we tegen elkaar gezegd van, hey, gaan we daar niet eens wat mee doen? Nou, toen hebben we eens een keer zijn we gaan samenzitten. Ja, en toen dachten we van ja, dit moeten we dus gaan doen. Want ik kon hem zeg maar begeleiden. Hij wist dus zeg maar alles op kaart te brengen. Ja. Ik voerde het uit, want ik wist alle knopjes te bedienen. Ja, en toen is het balletje eigenlijk gaan rollen. En zodoende dus ook je eigen muziek echt gestart. Maar je ondersteunt dus ook andere artiesten, waaronder Luc. Wat steek jij dan weer eigenlijk op van zijn soort muziek, Luc? Want jij haalt er overal inspiratie vandaan, dat mogen duidelijk zijn. Dus dan ook natuurlijk van wat Robin gewoon zo doet, toch? Ja, zeker. Nou moet ik zeggen, Rawstyle wel iets minder dan de genres die hij hiervoor heeft gehad. Maar mixtechnisch gezien leer je er wel heel veel van. In de zin van? Nou, in de zin van... ik ben toch altijd wat voorzichtiger met mixen. En nou, bijvoorbeeld bij Rawstyle, nou die kick, daar kan een compressor op. Nou, die kick die ramt door de hele woonkamer heen, bewijs van. Dus op die manier eigenlijk een beetje... En jij maakt ook hele rustige muziek. Ja. En dat voor mij is gewoon heel agressief en hard. Ja. Ik kan het ook melodisch maken, zeg maar. Maar voornamelijk de stijl die ik maak is gewoon heel hard en duister. Zo kan ik het eigenlijk het beste beschrijven. Ja, wij zijn yin-yang, balans. Ja, precies. Ja, zo zie je wel dus dat in een samenwerking vaak, hè, dat elkaar goed in evenwicht houdt wat dat betreft. Zeker. Zo merk je dus dat het album vind ik. De liefde voor muziek is gewoon bij allebei aanwezig. We luisteren, ondanks dat wij allebei een totaal verschillend genre maken. We hebben ook heel vaak dat we hetzelfde genre maken. We hebben dat we hele brede muzieksmaak hebben. Hè, dus dat we alles leuk vinden of alles ook interessant vinden om te leren. Dus dat verbindt ons, denk ik. Ja, zeker. En zo zijn je dus onder andere gekomen tot het album After Confessions Volume 2. Eerder bracht je dus al volume 1 uit, waar we het vorig jaar uitgebreid over gehad hebben. En 2025 dan wel nog op 28 november kwam volume 2 uit. Waar we zo meteen nog wat extra nummers van gaan draaien. Maar eerst gaan we door naar volgende countrymuziek van Zack Top, I Never Lie, hier in Luc on Air op RTV Maastricht. En leukere countrymuziek, country hits ook voornamelijk wel. En dit is een van zijn grootste hits van Zack Top en Luc on Air. Well, it's been some time. You still look like an angel. I heard you're doing fine. Got promoted back in April. And you met someone. Your dad says he's okay. Well, I've never been better. Things are going my way. I sleep like a baby. I never show up late for work. I don't drink whiskey. I don't know how it feels to hurt. Oh, and I ain't been lonely since you said goodbye. Wish I could say I miss you, but you know I never lie. Yeah, I met somebody too. She's a model out in LA, and she's begging me to move. She says Malibu is really great. I ain't decided if I'm going or not, but at the end of the day, I sleep like a baby. I never show up late for work. I don't drink whiskey. I don't know how it feels to hurt. Oh, and I ain't been lonely since you said goodbye.
say I miss you, but you know I never lie. Things are going my way. Hey, I sleep like a baby. I never show up late for work. Oh, and I don't drink whiskey. I don't know how it feels to hurt. Oh, and I ain't been lonely since you said goodbye. Wish I could say I miss you, oh, but you know I never lied. Lucas On Air, gepresenteerd door Lucas Lejeune. I know what might look like another ball cap on a bar stool underneath the PBR line, saying everything under the moon to get you into my arms tonight. You probably heard it 1,000 times, but it ain't what it looks like. Girl, let me tell you what it looks like. You look like waves on a sunset, and you can crash on me all night. You look like wine in a truck, better little what I'm doing for the rest of my life. 'Cause you look like I'm done looking, but girl, the hard truth is if this night don't turn into two, you look like I'm gonna wind up missing you. I gotta tell you, baby, I've been the kind of boy your daddy never wanted you to go and fall in love with. The kind of boys you probably done with their dumb shit. I bet you heard the stories and can't say I'm proud of that, but I've turned the page on the old me, and now I ain't looking back. 'Cause you look like waves on a sunset, and you can crash on me all night. You look like wine in a truck, better little what I'm doing for the rest of my life. 'Cause you look like I'm done looking, but girl, the hard truth is if this night don't turn into two, you look like I'm gonna wind up missing you in the morning, probably for the next few years. When I look back on it, I'll still see you right here. You look like waves on a sunset, and you can crash on me all night. You look like wine in a truck, better little what I'm doing for the rest of my life. 'Cause you look like I'm done looking, but girl, the hard truth is if this night don't turn into two, you look like I'm gonna wind up missing you. Wind up missing you. Tucker Wetmore. Wind up missing you. Wind Up Missing hier in Lucas On Air op RTV Maastricht. 15:15 exact. En dat betekent dat we naar de plaat van de maand gaan. Het is januari. We hebben de Supersonics als plaat van de maand. Ja, en ik heb het eigenlijk al aan je gevraagd. Hè. Welke is je favoriet van After Confessions Volume 2 dan? Maar dat was Let Me Confess. Gaf je net aan. Zou dat dan ook als plaat van de maand kunnen zijn? Ja, volgens mij zijn je er altijd redelijk snel mee eens, toch? Zeker weten. Hebben we toen eigenlijk een plaat van de maand genomineerd? Volgens mij wel, maar uiteindelijk ben je er ook geweest, toch? Ja. Ik moet even denken welk nummer. Volgens mij ben je het wel geweest. Ben je het wel geweest, ja. Ik kan het me niet meer herinneren welke het was, maar we sluiten... Ja, je moet wel weer even wachten. Want de wachtrij is behoorlijk lang. Maar we sluiten hem wel achteraan uit de lijst natuurlijk. Maar dat komt helemaal goed. Voor nu is het dus uiteraard de maand januari. Deze maand bij Lucas On Air is de plaat van de maand. Vorige week hadden we hem al, nu ook weer Bird on a Wire van de Supersonics, lekkere Americana-band. Hele vriendelijke gasten die deze maand plaat van de maand zijn bij Lucas On Air. De Supersonics met Bird on a Wire. Je luistert naar
Lucas on Air. Hallo, ik ben Pascal van Supersonics. Je gaat nu luisteren naar Bird on a Wire als plaat van de maand bij Lucas on Air. Well, I'm hanging on a string, and I don't know where I'm going. Maybe don't mean a thing. Well, baby, Dad, I swear you're wrong. And I try to make you love me, but I just can't set your mind the way that I want to. Like a bird on a wire, I'm sitting on a fence. The way that you entice me, running circles in my head. The way that you surprise me, and I try to make you love me, but I just can't set your mind the way that I want to. Like a bird on a wire. Well, I gotta run from my anger, I'm halfway there. I'm waiting for an answer and I just don't care. I lost my direction and I don't know which way to go. I'm hanging in the ropes, beating down on my knees. I'm losing all my hope, face down like a willow tree. And I try to make you love me, but I just can't set your mind the way that I want to. It's like a bird on a wire. I'm hanging in the ropes, beating down and on my knees. I'm losing all my hope, face down like a willow tree. And I try to make you love me, but I just can't set your mind the way that I want to. It's like a bird on a wire. And I just don't care. I lost my direction and I don't know which way to go. Like a bird on a wire, like a bird on a wire, like a bird on a wire, like a bird on a wire. Bird on a Wire van de Supersonics. Dit was wat meer wat je verwacht had van countrymuziek in Lucas on Air, Robin. Ja, zeker. Ja, ik ben zelf niet zo bekend in de countrymuziek. En dit is zeg maar het beeld wat ik ervan had. Ja, en dat maken de Supersonics ook wel. Hoewel dit dan ook weer een beetje meer tegen de Americana-kant aan zit. Maar het is wel wat gebaseerd op de wat klassiekere stijl in het genre. En de rest wat we draaien is allemaal wat meer hitjes. Maar dit is eigenlijk gewoon de muziek van de gasten. De lokale muziek uit Limburg. Dus we maken het 50% countrymuziek. Moderne hits van tegenwoordig natuurlijk. En dan 50% de gasten van Lucas on Air. En nou goed, dat kan soms ook wel een beetje countrymuziek zijn. Er zijn een paar hier en daar, een paar countrybands in Limburg. Waaronder dus de Supersonics die plaat van de maand zijn. Maar er zijn ook heel veel natuurlijk artiesten in Limburg in jullie genre. En die zetten we dan in dit geval tegenover elkaar in de battle. 2 platen van 2 artiesten die in het verleden te gast zijn geweest bij Lucas on Air. Nou, welke zijn dat dan natuurlijk? Tijd voor de battle. 2 liedjes, maar een lastige keuze. Ja, ik heb het een beetje in jullie straatje proberen te zoeken. Wat betreft natuurlijk de DJ, EDM-stijl waarin jullie je bevinden. Daar heb ik Dementia met Better Days en RXCK. Je kunt spreken gewoon uit als Rick overigens. Met Memory Sect bij. Ik heb het idee dat jullie beide niks zeggen, die 2 lokale artiestenbands. Nee, nog niet. Nou, alleen maar goed, want dan kunnen jullie er wel een objectieve mening over geven. Ik ben benieuwd wat jullie ervan vinden. Want het is meestal wel natuurlijk dat je veel luistert naar andere mensen in hetzelfde genre om daar weer inspiratie vandaan te halen. Wie in Limburg, kijk jij nog meer naar op, Luc, als in jouw genre, zeg maar? Nou, ja, ik maak ook hiphop, dus ik kan eigenlijk ook wel zeggen van ook mijn genre. Het Verzet in Heerlen. Het is heel grappig dat mensen in Nederland helemaal niet echt weten wie het Verzet is, maar dat ze in Rusland bijvoorbeeld ontzettend zijn opgeblazen. Echt heel groot. Echt festivals.
Dus dat vind ik heel gaaf, omdat ik in Heerlen woon. Dat zo is opgeblazen wereldwijd, maar dan niet in Nederland. Vind ik al heel grappig als dat gebeurt. Ja, inderdaad. Ja, goed, het is misschien ook wel een beetje met jouw muziek. Ik heb het gevoel dat misschien hoeveel wordt jouw muziek beluisterd buiten Nederland in vergelijking met Nederland zelf? Ja, in Nederland minder dan in bijvoorbeeld andere landen. Maar dat vind ik juist ook wel heel gaaf, want dat betekent dat mijn muziek breder is dan alleen ons kikkerlandje. Dus dat vind ik alleen maar tof. Ja, zeker. Nou goed, zo heb je wel een hele brede doelgroep natuurlijk. Datzelfde geldt overigens voor Dementia en voor Rick, die nu dus tegenover elkaar staan. En we beginnen met Better Days van Dementia. Lucas on Air. Lucas Le Jeune.
Hey, klinkt bekend, Luc. Deze sample. Ja, dat wordt een rechtszaak in Nederland. Nee hoor, we hebben gewoon dezelfde sample gebruikt. Ja, vet. Ja, inderdaad, want het volgende nummer... We kunnen misschien snel wel even instarten en dan daarna eruit halen. Dit is het volgende nummer we gaan draaien. Maar jullie, dus voor een nummer... Ja, ik hoorde dit nummer op het album van jou. En ik vind het nummer van Rick overigens echt heel erg goed. Ik vind Dementia met Better Days ook heel erg goed. Dus vandaar dat ik ze in de battle heb gekozen. Welke van die twee had jullie voorkeur? Ik heb het idee dat jij Dementia gaat kiezen, ja, Robin. 100%. Het is gewoon lekker rustig, minimalistisch. En daar ben ik meer van, zeg maar. Gewoon lekker simpel en als het werkt, dan werkt het. Oké, nou dat is wel mooi hè. Inderdaad, ga jij dan voor Memories van Rick, omdat die op jouw plaat lijkt ook? Ja, ook. En ook gewoon, het is, ik hou sowieso van 80s muziek. Dit is ook wel echt wel wat meer synthwavy-achtig. Beetje ook Weekend-achtig, ja, je gaf aan de grote fan te zijn van The Weeknd. Daar hebben we het toen met Rick ook over gehad in zijn uitzending. Hij is een enorm groot fan van The Weeknd. Ja. Ik weet niet wie de grotere fan is dan, maar dan moeten jullie zelf maar uitvechten. Maar in elk geval, dat is 1-1 wat dat betreft. En de luisteraars mogen beslissen via social media welke staat dat er volgende week in de playlist. Laat het vooral weten. En ik wil er nu dan toch even de Memories draaien, of If I Was Your Man draaien van Ryuma, aansluitend op die plaat van Rick natuurlijk, omdat hij dus dezelfde sample heeft. Maar kun je me dan een beetje meenemen in en hoe heb jij deze plaat gemaakt dan? En van waar die saxofoon sample in dit stuk? Alles wat met brass en met woodwinds en al dat soort dingen te maken heeft, dus blaasinstrumenten, is heel lastig natuurlijk om zelf iemand te laten opnemen of om de juiste kwaliteit op te nemen. Dus daar gebruik ik af en toe gewoon een sampletje voor. En zodoende heb ik dat voor dit nummer gebruikt. Omdat het ook een heel erg vintage nummer is, moet er ook wat vintage instrumenten bij, vind ik. Ja, en het is wel een hele bekende sample, maar wel een hele goede sample. Hè? Ja, en je hoort het ook, een andere artiest gebruikt het ook weer en dat werkt. Dus ja, waarom zou jij het niet doen? Ja, precies. Misschien maak je wel een betere versie. Het is een ander genre, het is een andere key, het is zo het klinkt wel anders inderdaad. Ja, inderdaad. Dat zeker. Wat betreft de plaat, If I Was Your Man, je beschrijft dat je dus in het tweede album After Confessions wat meer op het liefdesverhaal ook ingaat. Ja. Zit dat hier daarbij dan ook? Ja, zeker. Ja, het is allemaal wat meer smooth en wat meer romantisch. En ja, toch op die versiertour, zeg maar, iemand proberen het hof te maken. En dat is waar het volgende nummer ook over gaat. Nou, dan gaan we er naar luisteren met die saxofoonklanken dus van Ryuma, van Rick, van iedereen eigenlijk. Hier in Lucas en R op RTV Maastricht. If I Was Your Man van Ryuma. I know
Was Your Man van Ryuma dus. Hier in Lucas Nair op RTV Maastricht. Sluit mooi aan, maar het is een hele andere plaat natuurlijk. Hè? Dus dat heeft zeker, zijn eigen stijl wat dat betreft. Het is natuurlijk ook, als we het over instrumenten, samples en zo hebben. Dat vroeg ik me ook nog af. Hoe heb je dat aangepakt in het tweede album, After Confessions? In de zin van, heb je daar nieuwe stijlen, nieuwe instrumenten, nieuwe programma's daarachter gebruikt met produceren? Nou, ik heb wel wat meer gebruik gemaakt van saxofoons, zoals je ook al kon horen in de vorige plaat. Voor de rest, ja, veel vintage sampling gedaan. Dus in de zin van een beetje die Motown aesthetic van vroeger. Motown Records. Zeg maar de oude Michael Jackson stuff. Niet nog voor Thriller, zeg maar. Daar was ik heel erg door geïnspireerd. Ja, dan wordt het toch weer een challenge. En dat is ook goed, denk ik, om te hebben als producer. Om daar weer wegwijs in te maken. Dus dat heb ik eigenlijk gedaan door middel van dit album te maken. Daar gewoon beter in geworden, zeg maar. Ja, ik hoor er veel over hier wekelijks bij Lucas Nair natuurlijk. Hoe die nummers worden gemaakt, hoe de Limburgse muziek wordt gemaakt. Welke programma's er allemaal voor worden gebruikt. Hoe pak jij dat aan, Robin? En ja, jij als overview, als producer zijnde, wat raad je daarin aan om hoe mensen dat kunnen aanpakken het beste? Hoe je een nummer, zeg maar, goed kan beginnen, kan opbouwen. Ja. Nou, dat verschilt eigenlijk. De ene keer heb je een vocal waarvan je denkt, oh, hier ga ik op bouwen. Dan pak je een melodie wat je dan in je hoofd hebt, dan ga je daarop bouwen. Soms ga je, in mijn geval, dan ga je eerst helemaal een kick maken die dan bij het soort nummer past wat je dan, zeg maar, in gedachten hebt. Dus het verschilt eigenlijk heel erg. Dus je moet eigenlijk gewoon ergens beginnen, wat jij, zeg maar, denkt wat het beste is, en dan gewoon go with the flow. Ja, en ook denk ik, om jou daarop aan te vullen, zeg maar, niet je gek laten maken door mensen die er al langer in zitten, die zeggen van je moet dit doen of je moet dat doen. Er is geen goed of slecht, het is allemaal relatief, allemaal abstract, weet je wel. Allemaal ook een smaakkwestie deels. Dus er zijn wel bepaalde regels, hè, van ik moet het zo en zo doen om het goed gemixt te krijgen of iets, tuurlijk. Maar ga vooral lekker je eigen je richting op en volg je eigen journey, zeg maar. Ja, en doe gewoon eens een keer wat geks. Gooi eens dit effect op dit geluid en doe hier weer eens wat geks. En dan ga je de gekste geluiden krijgen. Een hele succesvolle producer die ik ken, die nou dus voor allerlei commercials werkt en zo, die gebruikt plugins voor vocals op drums bijvoorbeeld. Ja, precies, die doet de gekste dingen en die zegt ook van ja, maar waarom moet ik het per se daarvoor gebruiken? Je kan het zo gek maken als je zelf wil, weet je wel. Oké, nou dat is wel, zo maak je het wel creatief en zo maak je het wel je eigen. Want ja, daar vraag ik me dus wel vanaf vanuit waar is bijvoorbeeld, platen die we net geluisterd hebben, dat het dan ooit ontstaan. Had je eerst die saxofoon sample en vanuit daar beginnen bouwen of andersom? Nou, ik speel zelf piano, dus ik begin vaak, maar dat is natuurlijk hoe ik dan gewoon begin, is vaak met de akkoorden. Dan zit ik al meteen in een bepaalde vibe. Dus zo ben ik dit nummer ook begonnen. Dan begin ik vaak met lush sounds. Dus gewoon wat meer smooth piano elementen. En daarop bouw ik verder. Oké, nou ja goed. Dus zo kun je verder bouwen. Zo kun je beginnen. Maar je kunt ook eindigen. Where It Ends van Benny Timmerman. This is where it ends. I've been down a few broken roads that I'm trying to mend. But this is where it ends. And I'm breaking down. You were lying when you said that you were trying to work things out. But now I'm broken down. I went to battle for you always. Fought for you on your worst days. Then you told me that you don't love me no more. You're the last thing that I thought I'd lose. All I ever wanted was to be loved by you. I let you back in and I gave you a second chance. And like a jet plane on a clear blue sky, sun came shining down on all of your lies. I got too much pride to let that happen again. So this is where it ends. Had to bury all your memories. Couldn't see what everybody sees. A red flag said I should have walked out that door. Went to battle for you always. Fought for you on your worst days. Then you told me that you don't love me no more. You're the last thing that I thought I'd lose. All I ever wanted was to be loved by you. I let you back in and I gave you a second chance. And like a jet plane on a clear blue sky, sun came shining down on all of your lies. I got too much pride to let that happen again. So this is where it ends.
you showed me what true love should it be. I found myself the second I gave up on us. You're the last thing that I thought I'd lose. All I ever wanted was to be loved by you. I let you back in and I gave you a second chance. Like a jet plane on a clear blue sky, sun came shining down. I know that your lies, I got too much pride to let that happen again. So this is where it ends. Bailey Zimmerman en Where It Ends hier in Lucas on Air op RTV Maastricht. Nou, het eindigt gelukkig voorlopig nog niet. We hebben nog ruim 20 minuten te gaan in deze uitzending van Lucas on Air, waarin we dus nog wel een nummer moeten gaan draaien. Die zowel Robin als Luc graag willen gaan draaien. Dus dat gaan we bij deze dan ook doen. Let Me Confess. Hij sluit mooi aan bij het album natuurlijk. De 2 albums After Confessions. Waarom dat dan? Waar komt dat vandaan? Let Me Confess en After Confessions. Dit nummer gaat eigenlijk over het feit dat je weet dat een bepaalde persoon, partner, ja, ik zou eigenlijk vrouw willen zeggen, maar het kan natuurlijk voor een vrouw ook een man zijn, eigenlijk niet goed voor je is. Maar je blijft ermee doorgaan en de persoon blijft je verleiden om erin terug te gaan. Dat is het nummer. Oké. En dat sluit dus een beetje wel aan op het overkoepelende verhalen dan die je vertelt met After Confessions. Ja, zeker. Dat het meer seductive is en meer, probeert je erin te trekken, zeg maar. En het andere project was wat breder, wat meer experimenteel qua sounds. Oké. Nou goed, jullie wilden beide dat dit nummer echt nog gedraaid werd. Waarom dan? Waarom is dit dan een van je favoriete nummers van het album? Nou, ieder album heeft een hit. En dit is de hit van mijn album. Had je gedacht dat dit de hit van het album zou zijn voordat je het al uitbracht? Ja. Maar ik kijk altijd al naar crowdresponse van vrienden, familie, kennissen, noem maar op. Ik laat iedereen mijn muziek eigenlijk wel horen. En toen merkte ik al aan de crowdresponse van, hey, dit is het nummer, zeg maar. Wat zeiden ze dan? Nou, gewoon het enthousiasme, ook gewoon het feit dat heel veel mensen allerlei verschillende genres luisteren, maar toch dat nummer het gaafste vonden. Dat gaf mij wel de doorslag van, ja, dit is hem. Ja, als je dit ook luistert, dan iets maakt dat gewoon los. Ik kan het niet met woorden beschrijven, maar iets in je zegt gewoon, dit is hem. Oké. Dan ben ik benieuwd wat de mensen thuis gaan denken. Dat kunnen ze ook vooral laten weten natuurlijk, als ze aan het luisteren zijn zometeen naar Let Me Confess via 06 1304 8885. Je kunt een comment achterlaten via Facebook, YouTube en Instagram waar we live zijn. Of vragen stellen aan de heren hier aan tafel. Vraag me dan wel af, waarom staat hier dan op nummer 17 van het album? Is het zo laag? Ja, ik kijk bij de tracklist kijk ik nooit echt naar, oké, ik moet dit nummer daar zetten en dit nummer hier qua populariteit of hoe goed die is. Maar echt naar hoe gaat het mooi als verhaal over op elkaar, zeg maar. Oké. Ja. Dus vandaar dat 17 dan wel een bewuste keuze is. Ja, okay, dus we gaan al richting het einde van het album. Ook we gaan meer richting het einde van de uitzending. Maar we hebben nog 20 minuten te gaan. Onder andere dus met Let Me Confess van Ryuma.
Ja, dat is wel het fijne aan jullie genre eigenlijk, Luc. Dan kun je op een gegeven moment die plaat gewoon lekker laten faden, maar dan wel nog overheen praten. Dat vinden radio-dj's geweldig. Dus dat, super. Wat dat betreft moet je misschien vaker ook op de radio krijgen. Dat kan in elk geval bij Lucas Nair, want daar besteden we natuurlijk elke week aandacht aan Limburgse artiesten. En die Limburgse artiesten, dat mag elk genre hebben naast dat wij countrymuziek draaien. De beste countrymuziek van dit moment dan op dat geval. En ja, er komt natuurlijk nog veel meer muziek aan van je, Luc. Dat heb je al aangegeven. Hoeveel nummers heb je dan in totaal nog zo nog op de plank liggen eigenlijk van alles? Nou, ik moet zeggen, ik ben nu toevallig even wat rustiger met mijn werk. We zijn nu 7 dagen dicht bij waar ik, of 7 weken dicht bij waar ik nu werk. Dus ik heb nu wat meer tijd. Dus ik heb ook echt zeker wat tijd genomen om lekker even in alle rust wat meer muziek te gaan maken. Dus dat heb ik eigenlijk alvast voorbereid voor aankomende tijd, zeg maar. Oké. Dat laat ik dan gewoon liggen en dat zorgt gewoon dat ik daar leuke vocalisten voor heb. En dan ga ik dat langzaam door het jaar heen releasen, zeg maar. Ja, hoeveel platen hebben we het dan over? Ik heb er nu 6. 6? Oké, waar je nog aan werkt. Ja, 3 die al af zijn waar ik nog vocalisten voor zoek. En 3 in de maak, ook de beat, zeg maar, waar ik nog mee bezig ben. Vind ik altijd wel interessant om te horen hoe mensen dat aanpakken. Soms dan hoor ik van, ik heb nog 100 nummers op de plank liggen die allemaal nog niet af zijn. Ik heb nog helemaal niks. Ik maak gewoon eentje, begin er aan eentje, dan maak ik hem af en dan begin ik er overnieuw. Robin, hoe zit dat bij jou? Klinkt dat bekend? Nou ja, weet je, ik werk aan verschillende projecten tegelijkertijd. Want als je meestal aan één project bezig bent, dan ben je op een gegeven moment gewoon muziekdoof voor dat project. Dan moet je erg wat anders doen om dan weer vers gehoor te hebben. Dus dan werk je wel aan verschillende projecten tegelijkertijd. Ondertussen, ik heb denk ik ook iets van 5, 6 projecten liggen waar ik nog aan werk. En ook die vriend waar ik dat samen mee doe. Die is ook natuurlijk bezig vanuit zichzelf. En vaker meeten we elkaar ook gewoon online of bij iemand thuis. En dan werken we samen aan zijn project. En zo komen we een beetje samen. Ja, ik heb wel het gevoel, ik weet niet hoe dat voor jou zit, Luc. Of in de zin van, dat denk je dan natuurlijk vanaf buitenaf. Maar in het genre of de stijl waarin jullie zitten, het misschien makkelijker is om nummers te maken, sneller iets op papier te krijgen. In plaats van een band met 4, 5 leden die elke repetitie moeten organiseren, bij elkaar moeten zitten. Gaat het wel in jullie genre sneller in vergelijking met een rockband of zo bijvoorbeeld? Je kan het zo gek maken als wat je zelf wil. Dat is het mooie aan produceren. Ik bedoel, je hebt tegenwoordig, en dat vind ik zelf heel gaaf, je hebt alleen maar gewoon een goede laptop nodig, wat geheugen en een geluidskaartje, kom je al een heel eind. Maar makkelijker. Ik weet het eerlijk gezegd niet. Eigenlijk niet, want je hebt ook, wat ik net zei, je moet vocalisten gaan zoeken, dan moet je die weer gaan mixen, dan moet je weer gaan masteren. Je hebt allerlei takken die toch wel wat drukker maken, zeg maar. Maar je bent zelf ook eigenlijk gewoon een hele band in elkaar, want je moet en de drums, en de piano, en de percussie moet je allemaal zelf gaan doen. En dat is ook niet makkelijk natuurlijk. Nee. Maar dus ook in die andere zin is het wel makkelijk, omdat je zelf alles in de hand hebt. Dus je kan zelf vanuit je eigen ideeën werken en niet iemand anders moeten vragen. Of iemand anders te wachten, inderdaad. Ja. Gaan we zo meteen nog even verder. Eerst Megan Moroney met Am I Okay? I check my pulse and my heart still beating. Exhale, I think I'm still breathing. Both feet on the ground, but something's changed. I've been playing less black keys, baby. And my friends swear I've gone crazy. I don't know how to act, I don't know what to say. 'Cause oh my God, he walked in like a 6'2" dream, heaven sent. He says what he means and he means what he says. And he's funny and he's smart and he's good and maybe love ain't always what it was. Now I'm crying and dying and messing me up. I think I'm really happy, I think I wanna stay. Oh my God, am I okay? Who knew guys still brought flowers or picked up the phone before a last call hour? And not 'cause they cheated, and not 'cause they lied, and not 'cause they're sort of sorry after a fight. And wait, there's guys that can't communicate, that aren't looking for a heart to break. Always thought, hell no, no way. And then oh my God, he walked in like a 6'2"
track. The old me doesn't know how to feel about that. Am I okay? I think I'm okay. 'Cause oh my God, he walked in like a 6'2" dream, heaven sent. He says what he means and he means what he says. And he's funny and he's smart and he's good. Megan Moroney hier in Lucas On Air. I check my pulse and my heart still beating. Exhale, I think I'm still breathing. En we gaan al langzamerhand richting het eind van deze uitzending. Maar we hebben nog één nummer van Ryoma te goed. Dat is The Girl from Rotterdam. Ik vind het heel grappig dat je hier wat stationsgeluiden in hebt verwerkt. Wat dat betreft neemt hij echt overal inspiratie vandaan. 100%. Zelfs van stationsgeluiden. Ja. Kun jij een nummer van maken wat dat betreft? Wat is het verhaal hierachter? Nou, ik ben geboren in Rotterdam. Ik vond het heel leuk om, zoals je zei, hè, die effecten in het begin, om het wat gerelateerd te maken aan de plek waar ik vandaan kom. Het is een R&B album, dus vandaar The Girl from Rotterdam. Oké, ja. Dus zodoende kom je steeds wat verder erbij in. Ja. De stijl over het volgende muziek die eruit gaat komen. We hadden het net al even over volgend soort muziek. Wat er dus in singles versies de komende jaren eruit gaat komen. Maar je gaf wel aan van ik ben dus aan het experimenteren met de stijl. Welke kant voor Ryoma neig je dan steeds meer op te gaan, zeg maar, als je dat zou beschrijven? Ik merk zelf heel erg dat ik... ik ben nu 30 en ik merk dat ik nu echt op die leeftijd ben dat ik niet meer helemaal kan meedraaien met wat de Gen Z'ers, zeg maar, cool vinden. En dus ik vind het een hele leuke uitdaging om daar ook in mijn draai te gaan vinden, zeg maar. Dus muziek voor wie nu allemaal echt de jonge lui zijn. Begin 20ers, misschien nog zelfs daaronder. Dus daar ligt mijn inspiratie bij Sexy Drill. Is dan een subgenre, dat ken jij waarschijnlijk wel. Ja. West Coast. Dus tegenwoordig is West Coast weer helemaal in. Sinds dat Kendrick Lamar weer helemaal is opgeblazen in Amerika. Dus ik ben me ook heel erg in West Coast aan het verdiepen. Oké. Ja. En wat is dat dan meer voor een stijl? West Coast staat dan natuurlijk voor West Coast in de VS, in de United States. En ja, dat is allemaal wat meer, een beetje bouncy, beetje, wel echt dat swaggy van hip-hop-achtige, maar ook wel die smooth akkoord die ik ook gebruik. Dus daar zit wel die link, zeg maar. Dus iets subtielere hip-hop versie ook in je toekomstige muziek wat dat betreft. Smooth hip-hop van het kustgebied. Ja. Nou, we gaan in de tussentijd dus luisteren naar The Girl from Rotterdam, waarin je in het begin wat stationsgeluiden in hoort, waarin wij ook langzamerhand richting de afsluiting gaan van deze uitzending van Lucas On Air. Maar we hebben nog één vraag tegemoet zometeen aan het eind van de show. Daar komen we zo meteen op terug. Eerst is The Girl from Rotterdam van Ryoma. Daarna Tyler Hubbard, 5'9", hier in Lucas On Air op RTV Maastricht. I'm trying to be the one for you. Don't
Lucas On Air, gepresenteerd door Lucas Lejeune. Jack makes good whiskey. Red dirt makes good riding roads. Country makes good music for kicking up dust in a tail-light glow. Dry wood makes good fires. Good years make good swings. All that's all good, but for me, God makes 5'9" brown eyes and a sundress, loves Tim McGraw and a small town accent. Ain't no way that me and this truck made her fall in love. Jack makes good whiskey, but God makes the good stuff. Oh, God makes the good stuff. Like that sweet little kiss she lays on me when I pull up in the gravel drive, the way she dances with the raindrops, like she's the reason why they fall from the sky. And I thank him every time I close my eyes. God makes 5'9" brown eyes and a sundress, loves Tim McGraw and a small town accent. Ain't no way that me and this truck made her fall in love. Jack makes good whiskey, but God makes the good stuff. God made her, so I'ma make sure he didn't waste an angel on me when he made 5'9" brown eyes and a sundress, loves Tim McGraw and a small town accent. Ain't no way that me and this truck made her fall in love. Jack makes good whiskey, but God makes the good stuff. 5'9" brown eyes and a sundress, loves Tim McGraw and a small town accent. Ain't no way that me and this truck made her fall in love. Jack makes good whiskey, but God makes the good stuff. Yeah, God makes the good stuff. Yeah, God makes the good stuff. Tyler Hubbard, hele bekende countryplaat dit. Zijn grootste hit. 5'9" hier bij Lucas Neer sluit deze uitzending van de show alweer, of deze show alweer af. Deze uitzending van Lucas Neer alweer af. Hartelijk dank voor het luisteren, hartelijk dank voor het kijken. Koen heeft geluisterd, Steven heeft geluisterd, Wim heeft geluisterd, Bart heeft geluisterd. Even kijken, er zijn wel best wel mensen die wat reacties hebben achtergelaten. Ook voor hun hartelijk dank. En voor nu een heel fijn weekend. Maar voordat we Ryuma, Luc en Robin achterlaten hier, of niet achterlaten in de studio, maar de studio uitzetten. Nou ja, dat vind ik ook wel weer heel hard. Wil ik wel nog vragen, Luc, er komt dus nieuwe muziek aan. Je hebt het ook natuurlijk ook wel over de tijd en de moeite die jullie steken. Maar ja, wat is de ambitie erin, zeg maar? In de zin van, wil je dit ook echt... zeg maar dat later je baan opgeven en dit gewoon het fulltime iets maken? Dat zou de droom zijn. Als artiest zijn, je bent natuurlijk soms ook voor jezelf gewoon heel erg zoekende, wat wil ik gaan doen? Want ja, de ene keer speel ik piano bij hotels bijvoorbeeld, om bij te verdienen. De andere keer help ik jongens als Robin om te groeien, bijvoorbeeld in de productie. Mij lijkt het allerleukste om gewoon echt vast voor bepaalde artiesten te produceren en hun te begeleiden. En ondertussen gewoon ook mijn eigen platen uit te brengen. Toch wel iets meer richting de dance op, zeg maar. Mm-hmm. Zodat ik daarmee ook setjes kan draaien. Dat is mijn ideale beeld. Dat is mijn droom. Maar goed, daar ben je dan toch wel behoorlijk hard op weg. Daar ben ik al mee bezig. En dat gaat op zich prima. Dus ja, kijk uit naar de toekomst. Zeker, en volgende keer als je aanschuift, dan moeten we het daar zeker ook alweer over hebben. Hoe zit dat voor jou, die ambitie, Robin? Want jij hebt natuurlijk ook al gestudeerd wat dat betreft. Ja. In deze richting. Ja, als het mag, dan wil ik daar ook gewoon echt mijn baan van maken. En gewoon mijn huidige baan dan opzeggen. En hopelijk op de grootste festivals hier in Nederland staan, zoals Defcon, Decibel. Mm-hmm. We beginnen nu met kleine optredens. Ik heb in maart ook weer een optreden staan, dus we moeten klein beginnen. En als het mag, dan
Ja, dan gaan we voor de grote festivals. Ja, zeker. En dat betreft heb jij het dan meer gericht ook op je hard raw act. Wat dat betreft. En niet zozeer met het produceren van anderen. Want kijk, Luc geeft een combinatie daarvan aan. Maar jij wil het echt volledig op die act gooien dan? Ja, echt volledig gewoon mijn eigen muziek maken en dan ook eigen optreden doen. En dan, weet je, daar kun je zelf nog wel iets omheen bedenken. En hopelijk, als het ook kan, echt een eigen evenement organiseren. Een eigen thema, zeg maar, andere DJ's laten komen. Oké. Dus, dan moet je mij bellen. Ja, ik studeer evenementmanagement, dus dat kan niet beter. Kijk, dan heb je ook alweer een goed contact wat dat betreft. Zeker weten. Maar en ik denk dat je zoiets, kijk, dat hoeft natuurlijk niet meteen te competen met een complex of zo, maar je kunt het ook heel kleinschalig maken. Precies. Dat laten groeien elk jaar natuurlijk. Ja, dus, ja. Nou goed, dan houden we ons daar vooral op de hoogte. Voor nu hartelijk dank voor de komst naar de studio, mannen. Ja, en wat mij betreft tot een volgende keer. Als er dus weer een nieuw album uit is, of een nieuw EP. Ja, wordt het een nieuw EP of een album de volgende keer? Nou, laten we dit keer maar eens beginnen met een EP. Kijken hoe dat gaat. En dan anders dan... Voor de volgende EP dan. Hè? Als Sowieso. de volgende EP eruit is, dan laat het vooral weten. En dan kun je weer aanschuiven. Voor de mensen thuis, hartelijk dank voor het luisteren naar deze uitzending van Lucas Nair. Tot de volgende week. En een heel fijn weekend. Vanuit de hoofdstad